anyways, here in wat nou wil ek sê dit. Misschien dan lekker erg van het land. Ik heb het glow, bitch. Niks is lustig. En wat wil ik nou zeggen? Let me say it about. Okay, like, wat ik zei met mijn maak, like soda glue is reg. Wat is? Vooral soda glue. Ik heb van soda glue. Is reg. Hallo, please, my. We zijn weer een vrouw. Ik zeg weer. All over YouTube. Waar is het? Soda zeepkriebels. En toe. Wacht. Deze gaat ze met de special processes. Second. Zo weet je. Ze zei ze. Whoop. Maar het wil ik komen. Oei. Sis. Rerag. Ik denk het is nog 8 uur. Of 9 uur. Het is nog 9 uur, denk ik. En toen zei ze nog heel vast. Ze weer morgen. Zei ik er zo recht. En of course ik word een mappen. Prachtig. Anyways, ik wil bij van mijn nails, voor al die press-ons. Hoe zie jullie wat er wordt bij van die nails? Weer de nails. Een butterfly. Die butterfly. Daar heb ik nog alles bij ook nog. Gaan we nou worden. Gaan het ontgooien. En dan ben ik weer mijn press-ons aan gaan zetten. Daar heb ik ook een video maken van dit.